Vorig december werd het plomveebedrijf van Hans Hazenberg uit Abbegeer troffen door de vogelgriep. Hij moest daar zijn hoe zien 63.000 hinnen afvierd waren. Maar nu, na goed 2 maanden, stappen de eerste hinnen weer om in de stal. De strenge hygiëneregels bleven wel van kracht. Juster hebben we na je verklik hen gekregen. Dat was zeggen van dat ben hen die met 3 weken bij in de hakken met 24 hen per hak. Dan moeten ze dus door het hele hak huishouden samen te zeggen. En dan moeten we zien dat ze niks oppakken. We hebben vanmiddag hebben we de NVWA diernaast die gaat checken als het in elk hak de aantal hen zitten erin zitten moeten, maar verklik hen. En we moeten de hak ook met lagboek, dat moeten we dus bijhouden elke dag. En na 10 dagen dan krijgen we de onze eigen variatie klinisch te keuren. Heel maart heeft Hazenberg als zijn bedrijf tot de keuring komt. In de tussentijd werkt hij een plan uit. Dat maakt ervoor zwaar dat hij en oren hinnenboeren net weer door de vogelgriep troffen worden. Nou ja, dat met vocht maar gaat, dan denk je toch gewoon, het zij een kleed of iets dergelijks. En dan probeer je dat vocht te keren, dat net minstens al in loeken. En daar ben wij dus druk dwaan mee, omdat de ontwikkeling en om te zien dat het helpt. In dat geval zou je een primeur hebben? In dat geval zullen wij een primeur hebben. Maar het gaat me eigenlijk niet om een primeur, maar het gaat me puur omdat wij als plomverhouders dan met elkaar iets dat is het wat aan het wanken is om samen te zeggen.